Het zul je maar uitkomen als boer. Hast een soort tijd en energie stutsen in het verbouwen van gewaaksen, hoeft de aannemer zien je net meer. Het ukam biologische boeren Piet en Rika Sipma van in Wierum. Een Duitse sapproducent woerde wat ons net meer. Het resultaat? €20.000 skiën. We hadden een speciaal ras hadden daarvoor teelt. Prachtig mooi, leuk. En nu zei de fabrikant van jongens, ja, we kennen het net goed naar broeken. Dus we hoeven er meer. Ja, die watters gewoon lezen en die lijn is gewoon in het paard natuurlijk. Hè. Ja, wij hadden echt een hoofdbedrijf en dat moet ik al terug in. Nou, ik zei van hier maar mee aan de gang. Intussen gaan ze een actie op touw zet, zodat de wattels net verlengen gaan. Voor €5 kunnen mensen een grote poeder wattels krijgen. De bestellings streamen binnen. Er is intussen al 13 ton verkocht. Logistiek wordt het nogal een operatie. Maar we gaan dus ook op meerdere locaties over de sneun, wattels weer delen. Ja, er komen nog wel mensen nu al en er mensen komen al later al. Dus wat we misschien al vier komen, we gaan nu druk aan het inpakken. Morgen en overmorgen zullen we de hele dag dus aan het inpakken. En dan, dan zullen we zien dat sneun al hier rondkrijgen. De wattels kunnen tak om sneun aanhellen worden. Het is een grote operatie. Gelukkig krijgt Sipma hulp van vrijwilligers van een dijbesteging. Enorme drukte ineens. Ik bedoel, vorige week lagen die berg wortels nog in de schuur en zouden ze weggegooid worden. Echt zonde, doodzonde. De telefoon en het internet staat roodgloeiend. Ja, echt al duizenden mensen die wortels hebben besteld. Ja. En nu komt deze actie op touw. We zijn echt ontzettend blij dat die wortels toch nog een goede bestemming krijgen. Nou lijkt dit een ludieke actie dat mensen graag een handje bij helpen willen. Maar de wattels staan hebben Sipma voor een grote probleem. Er wordt een soort eten vergriemd. Die site die had al in jaren 80 al actie voert in dit soort dingen. Tuurlijk, je bent ondernemer en je krijgt wat en je neemt wat en er gebeurt dus wat en dat soort dingen. Maar ik zei van jongens, ik ben je elke klein maar. Nou, ik hoop dat de mensen gewoon echt snappen dat die wattels net super zijn. Zat ze in de winkel lezen, maar dat we vanuit uw bedrijf of oren. Boeren, biologische boeren, dat we een prachtig product leveren kennen, maar dat deze gewoon even samen hadden.